Het gaat om deze wenten in de Ljouterwijk Nijloon. Nevens elkien binnen de naoorlogse wenten net meer van deze tijd. Ze willen de hierwenten slopen en nijbouwdel zetten. Begin juli ben de bewoners over de plannen informeerd. 4 bewoners hebben tussen een actiegroep oprichten. Zij willen haar wenning net kwijt. Omdat het prachtige huizen zijn en ze zijn betaalbaar. En dat is in Leeuwarden. Komt er al een aardige krapte van goedkope, betaalbare woningen. En als deze 140 woningen verdwijnen, dan zou dat een tik zijn voor de mensen die niet zoveel geld hebben. Want de actievierders zijn benauwd dat de woonlasten hoger worden. Ik al zei elkien dat die hetzelfde blijven. Ze hebben daar een beetje gespeculeerd op kosten van de energie, dat die hoger zouden worden. En als je dan beter isoleert, maar ja, dat is speculeren. Je kunt niet in de toekomst kijken. Woningbouwcoöperatie Elkien zet de sloop- en nijbouw terug, had 20% van de bewoners het eens is met de plan. De actiegroep zal in kwart een nijsbrief de week insturen.